werkelijke kracht van internet is het op grote schaal verbinden en bereiken van mensen. Zowel als bezoeker en als koper. Het aantal paginavertoningen op websites en daarmee bezoekers van die sites blijft enorm groeien. Hetzelfde geldt voor het aantal mensen dat online producten aanschaft. Wij zijn Qco Virtual Outlet Company. Een bedrijf dat de kracht van internet gebruikt als verkoopkanaal. Door het bij elkaar brengen van kopers en producten in een slim netwerk. In het traditionele verkoopmodel zijn er miljoenen mensen die voorbij de etalage of winkel lopen, op internet de website niet bezoeken of niet uit zichzelf in de webshop rondkijken. Deze kopers ineens wel bereiken, dat is precies wat Qco met haar netwerk doet. Qco heeft een systeem ontwikkeld waarmee we productinformatie omvormen tot een bijzonder soort webshop die zich gedraagt en eruit ziet als een internetadvertentie op een website. Een banner. De webshop, een zogenaamde Qco, is handig en compact en heeft een zeer overzichtelijke detail- en betaalpagina. De Qco's publiceren we als een shop-in-shop op websites met grote bezoekersaantallen. Zonder investeringen of kosten biedt het Qco-netwerk de mogelijkheid om extra omzet te maken. Het online presenteren van producten is gratis. Pas als er een verkoop heeft plaatsgevonden, wordt de taart verdeeld. Qco regelt dus de online verkoop en indien gewenst ook de complete logistieke afhandeling van voorraad houden tot en met het afleveren bij de koper. Met iedere nieuwe merchant of website wordt de waarde van het totale netwerk groter. U vindt immers steeds betere klanten en uw bezoekers treffen steeds vaker een product speciaal voor hen. Qco Virtual Outlet Company. Waarom bent u eigenlijk nog niet aangesloten?